zijn onderweg naar Ossendrecht om de Goldwing op te halen. Het heeft eventjes wat langer geduurd dan ik dacht, want de waterpomp bleek stuk te zijn. Het dashboard moest nog wat gerestaureerd worden, de bedrading moest aangepast worden, maar hij is nu klaar. En ik heb zin om er lekker op te gaan rijden. Dus nu onderweg naar Ossendrecht om hem op te halen. Hey John. Is nog makkelijk. Zo doen we dat. Carstart. Nou, En dan maken we de ruit weer doorzichtig. Ja. Nou, heel de motor, hè? Want alles kun je ermee doen met dat spul. Ja? Zelfs glas, spiegels, chroom. Maar het is wel heel zacht polijstmiddel, hoor. Ja. Dus daarom durf ik er een ruit mee te doen. Ja. Met commandant zou ik dat niet durven. En dan gaat hij niet zo doffer worden. Zo, ik heb de Goldwing weer terug. Hij zou weer helemaal goed moeten rijden. Klein beetje choke. Hé, wat zit hier? Nou, daar gaan we dan. Nou, hij loopt goed. Het is gelukkig niet zo heel koud, want ik heb mijn handschoenen thuis laten liggen. Maar ja. Dan maar een stukje zonder handschoenen. Lekker om weer Goldwing te rijden. Het geeft echt het King of the Road gevoel. Het
heeft even wat gekost. Er moest toch aardig wat gebeuren, maar het ziet er nou allemaal netjes uit. Het dashboard is weer netjes, moet alleen nog een klepje voor het dashboardvakje, voor als het regent. Ja, hij maakt weer het lekkere Goldwing geluid. Het rijdt gewoon weer ouderwets lekker. Ik voel me er gelijk op thuis. Oh, ik zie alleen dat ik wel heel snel moet gaan tanken. Hij staat op empty. Ik hoop dat ik het haal tot de benzinepomp. Hij zat echt bijna onder op de empty. Nou ja, een beetje spanning en sensatie.